armen en benen begonnen moe te worden. Zijn mooie ogen sloten zich. Hij zou gestorven zijn als de kleine zeemeerin er niet was geweest. Ze hield zijn hoofd boven water en liet zich met hem door de golven dragen, waarheen die maar wilden. De volgende ochtend was het noodweer voorbij. Van het schip was er geen spaan meer heel. De zon steeg roodglanzend uit het water op. Het leek net alsof er daardoor weer kleur op de wangen van de prins kwam. Maar zijn ogen waren nog steeds gesloten. De zeemeermin kuste zijn mooie ogen voorhoofd en streek de natte haren uit zijn gezicht. Ze vond dat hij op het marmeren beeld in haar tuintje leek. Ze kuste hem nog eens en ze wenste dat hij in leven zou blijven. Toen zag ze het vasteland voor zich. Hoge blauwe bergen waarop de toppen de witte sneeuw vloog. Bij de kust zag ze de prachtige groene bossen. En daarvoor lag een kerk of een klooster, dat wist ze niet precies. Hun gebouw was het in elk geval. Er groeiden citroen- en sinaasappelbomen in de tuin en voor de poort stonden hoge palmen. De zee had hier een kleine ingang. Hij was kalm, maar heel diep. Tot aan de rots waar fijn wit zand was opgespoeld. Daar zwom ze met een mooie prins naartoe. Ze legde hem in het zand, maar zorgde er vooral voor dat zijn hoofd hoog kwam te liggen, in de warmte van de zon. Toen luidden de klokken in het grote witte gebouw en er kwamen een heleboel jonge meisjes aan door de tuin. De kleine zeemeermin zwom wat verder weg en ging achter een paar hoge rotsblokken zitten die uit het water staken. Ze bedekte haar haar en haar borst met zeeschuim, zodat niemand haar gezicht kon zien. En ze ging zitten opletten wie er naar de arme prins toe kwam. Het duurde niet lang of er kwam een jong meisje aan. Ze leek erg te schrikken, maar het was zo over. Toen haalden ze er andere mensen bij en de zeemeermin zag dat de prins weer bij kwam en glimlachte naar de mensen om hem heen. Maar naar haar lachte hij niet, want hij wist immers niet dat zij hem gered had. Ze was zo teleurgesteld dat ze toen hij naar het grote gebouw werd gebracht, bedroefd onder water dook en het paleis van haar vader weer opzocht. Ze was altijd zo stil en in zichzelf gekeerd, maar nu nog veel meer. Haar zusjes vroegen haar wat ze de eerste keer over water had gezien, maar ze zei niets. S'avonds en s'morgens zwom ze zo vaak naar de plek waar de prins haar had achtergelaten. Ze zag hoe de vruchten in de tuin rijpten en geplukt werden. Ze zag hoe de sneeuw op de hoge bergen smolt, maar de prins zag ze niet. En daarom kwam ze iedere keer nog bedroefder weer thuis. Het was haar enige troost om in haar tuintje te zitten, met haar armen om het mooie marmeren beeld heen, dat op de prins leek. Maar haar bloemen, daar zorgde ze niet meer voor. Die groeiden in het wilde weg over de paden. En hun lange stengels en hun bladeren raakten verstrengeld in de takken van de bomen, zodat het er heel erg donker was. Op het laatst kon ze het niet meer uithouden en vertelde ze het aan een van haar zusjes. En die vertelde het meteen verder, maar alleen aan haar zusjes en aan een paar andere zeemeerminnen die het niet zouden verder vertellen. Behalve aan hun beste vriendinnen. Eén van hen wist wie de prins was. Ze had het feest op het schip ook gezien en wist waar hij vandaan kwam en waar zijn koninkrijk lag. "Kom, zusje," zeiden de andere prinsessen. En met de armen om elkaars schouders stegen ze in een lange rij uit de zee op, daar waar ze wisten dat het paleis van de prins lag. Nu wist ze waar hij woonde en 's avonds en 's nachts kwam ze vaak op die plek boven. Ze zwom veel dichter aan land dan een van de anderen ooit gedurfd had. Ze ging zelf de smalle gracht in tot onder het prachtige marmeren balkon, dat een lange schaduw over het water wierp. Daar zat ze dan, de jonge prins te kijken, die dacht dat hij alleen was in de heldere maneschijn. "Als de mensen niet verdrinken," vroeg de kleine zeemeermin, "blijven ze
Waarom hebben wij geen onsterfelijke ziel? Vroeg de kleine zeemeermin bedroefd. Ik zou al die honderden jaren die ik te leven heb, ervoor geven om mens te zijn. Al was het maar voor één dag, om tenslotte in de hemelse wereld terecht te komen. Daar moet je niet aan denken, zei de oude vrouw. Wij zijn veel gelukkiger en we hebben het veel beter dan de mensen boven zijn. Ik moet dus sterven en als schuim op de zee drijven, de muziek van de golven niet meer horen en de mooie bloemen en de rode zon niet meer zien? Kan ik dan helemaal niets doen om een onsterfelijke ziel te krijgen? Nee, zei de oude vrouw. Alleen als een mens je zo lief zou hebben, dat je meer voor hem betekent dan zijn vader en zijn moeder. Als hij met al zijn gedachten, met al zijn liefde bij jou zou zijn en de priester zijn rechterhand in de jouwe liet leggen, met een belofte van trouw, nu en in alle eeuwigheid, dan zou zijn ziel in jouw lichaam vloeien en dan zou jij ook een deel krijgen in het geluk van de mensen. Hij zou jou dan zijn ziel geven en zijn eigen ziel toch behouden. Maar dat kan niet gebeuren. Wat hier in de zee nou juist zo mooi is, dat is jouw vissenstaart. En dat vinden ze op aarde lelijk. Ze weten nu eenmaal niet anders. Daar moet je twee onhandige pilaren hebben. Benen noemen ze dat, om mooi te zijn. Toen zuchtte de kleine zeemeermin. En ze keek bedroefd naar haar vissenstaart. Laten we toch blij zijn, zei de oude vrouw. Wij zullen die 300 jaar dat we te leven hebben, vrolijk ronddartelen. Dat is ook wel genoeg. En daarna kunnen we dus te genoeglijker uitrusten in je graf. Wees blij. Vanavond is het hofbal. En dat was me een pracht. Een pracht zoals wij het hier op aarde nooit te zien zullen krijgen. Binnen door de zaal liep een brede stromende rivier. En daar dansten zeemeermannen en zeemeerminnen op de maat van hun eigen lieflijke gezang. Zulke mooie stemmen hebben de mensen op aarde hier niet. De kleine zeemeermin zong het mooist van allemaal. En ze klapten in hun handen voor haar. Heel even voelde ze de vreugde in haar hart, want ze wist dat ze de mooiste stem had van iedereen op aarde en in de zee. Maar niet vergeten. Net zo min als haar verdriet dat ze niet net als hij een onsterfelijke ziel had. Toen hoorde ze de scheepshoren door het water heen klinken en ze dacht: hij vaart daar nu vast rond, de prins van wie ik meer houd dan van mijn vader en moeder. De prins aan wie al mijn gedachten zijn gewijd en in wiens hand ik het geluk van mijn leven wil leggen. Alles waag ik om hem en een onsterfelijke ziel te winnen. Terwijl mijn zusjes in het paleis van mijn vader dansen, ga ik naar de zeeheks, voor wie ik altijd zo bang ben geweest, maar die me misschien met goede raad kan bijstaan. Toen ging de kleine zeemeermin naar de bruisende maalstromen, waarachter de zeeheks woonde. Die weg had ze nog nooit gevonden. Er groeiden geen bloemen, geen zeegras, niets. Het was alleen maar de kale, grauwe zandbodem, tot aan de maalstromen waar het water ontwikkelde. Ze moest tussen die verpletterende maalstromen door, om in het gebied van de zeeheks te komen. En er was geen andere weg dan dwars door een heet, warmend moeras heen. De heks noemde dat haar veen. Daarachter lag het huis, in een wonderlijk bos. Ik weet wel wat jij wilt, zei de zeeheks. Het is dom van je, maar je krijgt wel je zin, want het zal je in het ongeluk storten, mijn mooie prinsesje. Je wilt graag van je vissenstaart af en in plaats daarvan twee stompjes hebben om op te lopen, net als de mensen, zodat de jonge prins verliefd op je wordt
en je hem kunt krijgen en een onsterfelijke ziel. Je bent net op tijd, zei de heks. Morgen, als de zon opgaat, had ik je niet meer kunnen helpen. Pas weer als er een jaar voorbij was. Ik zal een drankje voor je maken. Daarmee moet je, voor de zon opgaat, aan land zwemmen en het op het strand opdrinken. Dan gaat je staart splijten en inkrimpen tot wat de mensen mooie benen noemen. Maar het doet wel pijn. Het is net of er een scherp zwaard door je been gaat. Alle mensen die je zien zullen zeggen dat je het mooiste mensenkind bent dat ze ooit hebben gezien. Je houdt je zwevende tred. Geen danseres kan zo bewegen als jij. Maar iedere stap die je zet, voelt aan alsof je op een scherp mes trapt. Wanneer je dat allemaal wilt verdragen, dan zal ik je helpen. Ja, zei de kleine zeemermin. En ze dacht aan de prins en aan het hebben van een onsterfelijke ziel. Maar onthoud goed, zei de heks. Als je eenmaal een menselijke gedaante hebt aangenomen, kun je nooit meer een zeemermin worden. Je kunt nooit meer naar je zusjes en naar het paleis van je vader gaan. En als je de liefde van de prins niet wint, zodat hij voor jou zijn vader en zijn moeder vergeet, zodat hij met al zijn gedachten bij jou is en de prins jullie handen in elkaar laat leggen, zodat jullie man en vrouw worden, dan krijg je geen onsterfelijke ziel. De ochtend nadat hij met een ander getrouwd is, moet je hart breken en word jij schuim op het water. Ik wil het, zei de kleine zeemermin en ze was lijkbleek. Maar mij moet je ook betalen, zei de heks. En ik eis niet weinig. Je hebt de mooiste stem van iedereen op de bodem van de zee. Je denkt zeker dat je hem daarmee kunt betoveren. Maar die stem moet je mij geven. Het beste wat je hebt, wil ik in ruil voor mijn kostelijke drankje. Mijn eigen